12 meldingen in 1 maand is behoorlijk wat. Want het is zo'n procent van wat er in een heel jaar binnenkomt bij Toomba. Naar aanleiding van Zwarte Piet zelfs en de reacties op de demonstratie van Kick-Out Zwarte Piet van Sneun kwamen er nog een meldingen binnen. 3 meldingen kwamen van voorstanders van Zwarte Piet. De maatschappelijke discussies zijn nu zo heftig en beide kanten worden voor van alles uitgemaakt. En we zien ook wel bij de voorstanders dat het gekoppeld is aan de rechtszaak en de uitspraak die er nu geweest is met rondom de blokkeren Friese. Dat ze ook zeggen van hoe we op dat moment in de media zijn geportretteerd, daar voel ik me door gediscrimineerd. Toomba zocht de meldingen als het topje van de ijsberg, want de meeste mensen melden discriminatie net. Het is de taak van Toomba om het te registreren. Zo proberen we ook mensen samen te brengen, de dialoog op gang te brengen. Je ziet, de discussie over Zwarte Piet is nu zo ontzettend gepolariseerd. Je mag er niks meer over zeggen of je bent voor of je bent tegen. En wij proberen juist te laten zien dat door in gesprek te gaan met elkaar, dat je dan verder kan komen.